En Van Looy, 3 punten tegen Rode JC. Van de week zei je het al, dan ben ik tevreden. Een mooi verjaardagscadeau. Ja, het ging vandaag eigenlijk alleen maar om 3 punten. En, dat wil je als trainer natuurlijk altijd op een zo goed mogelijke manier doen. En het liefst daar ben je met goed spel. Ik vond dat we de eerste 20 minuten, 25 minuten dat ook wel lieten zien. Echt wel duidelijk bovenliggend waren en aangevallen hebben en uiteindelijk ook een goal scoren. Ja, daarna zie je volgens mij 60, 65 minuten lang wat spanning en stress en wat dat met mensen doet. Dan reageren ze toch anders en dan voetballen ze toch anders. En je merkt het ook in het stadion, een soort angst bij iedereen. In plaats van de ploeg vol aanmoedigen, zat iedereen ook op het puntje van de stoel. Gaat het goed of gaat het niet goed? Ja, die sfeer, die merkte je ook bij de spelers op het veld. Is het dan opluchting als het eindelijk voorbij is, als dat laatste fluitsignaal klinkt? Ja, dat denk ik wel de goede benaming. Natuurlijk ben je ook blij dat je wint. Dat is natuurlijk, daar ben je wel blij om, maar je bent natuurlijk niet blij met de manier waarop we gespeeld hebben. Alleen opluchting is wel groot dat we gewoon gewonnen hebben. Ja, je zegt het zelf al, die beginfase is goed. Dan creëer je ook wel wat kansen, dan vliegt hij erin en daarna wordt het steeds minder. Kun je dan als trainer nog iets daaraan veranderen? Ja, in de rust probeer je dat, hè, weer te herhalen. Want de eerste 20, 25 minuten hebben we gewoon gedaan wat we met elkaar getraind hadden en wat we met elkaar afgesproken hadden. En dan zie je dat hartstikke goed uitpakt. Alleen daarna deden we het allemaal net even ietsjes minder. Werden de afstanden allemaal net iets groter en een stapje minder. En ook wat verder achteruit lopen in plaats van vooruit. Ja, terwijl we in het begin, als we iedere keer druk zetten, schoten zij de ballen weg en hadden we hem. En schoten een paar keer, schoten zij hem vlakbij een eigen achterlijn uit. Ja, dan moet je voelen, dan moet je bloed ruiken eigenlijk. En we lieten ze los. En bij 1-0. En dat probeer je in de rust te herstellen. Maar 3 minuten in de tweede helft zei je wel tegen elkaar. Ja, hier kan je niet tegenaan coachen. En je kan je ook niet tegenaan wisselen. Hier moet je gewoon hopen en ze stimuleren. Dat we het in ieder geval qua strijd goed blijven doen. Ja, want daar komt het dan eigenlijk gewoon op uit. Strijden, ja. Iedere meter willen winnen en die duels willen winnen. Gebeurde dat genoeg? Nou, ik vond achterin zeker. Freek en Daryl hebben gewoon heel goed gespeeld. Fernando goed gespeeld. Kostas verdedigend prima. Dus dat was goed. Voorin vond ik dat het af en toe wel wat beter kon. Maar dat zijn ook types die ook andere kwaliteiten hebben dan het echte bikkelen en het echte vechten. Dus ik denk dat iedereen op zijn manier, ook al ziet het er soms misschien net iets anders uit, alles heeft gegeven vandaag om die overwinning binnen te halen. Ja, dan is het verhaal natuurlijk heel bijzonder dat Ben maakt, de winnende, met het verhaal dat hij vannacht vader is geworden. Ja. Enig moment getwijfeld om hem op te stellen? Nee, eigenlijk niet. Ik heb gistermiddag kwam hij voor de training en toen zei hij al dat zijn vrouw in het ziekenhuis lag en dat het kon gaan gebeuren. Nou ja, slechte timing zei ik tegen hem, maar daar kan je natuurlijk niks meer aan doen. Na de training is hij naar het ziekenhuis gegaan. Ik heb s'avonds nog contact met hem gehad en toen zat het er al wel aan te komen. Vanochtend nog weer contact gehad en toen was hij natuurlijk vader geworden. Nou, hij zou naar het hotel komen, maar ik heb gezegd van blijf thuis. Pak nog 2 extra uurtjes in bed, slaap nog iets langer en kom hier om 1 uur. En dan ga je gewoon spelen. Ik zei puur op adrenaline en dan kijken we wel hoe lang je het volhoudt. Ja, dat hij hem dan ook nog maakt, dat zijn van die scenario's in de sport die soms heel mooi uitpakken.